gaat het met je? Ja, goed. Maar ik ben wel een beetje heet. En met je? Hallo allemaal, Dutchies to be. Today we're gonna look at some common mistakes that maybe you're making as well and you're not aware of it that you're making them. Dus vandaag gaan we kijken naar veel voorkomende fouten die veel studenten maken en misschien jij ook wel, maar ben je je er helemaal niet van bewust. So, as almost always, I'm gonna talk in Dutch as you heard. So if you need a little bit of help, then go to the YouTube settings and you can here activate the subtitles, Dutch or English. And you can also adjust the video speed. Vandaag gaan we 8 common mistakes bespreken. En ik ben benieuwd of je misschien sommige foutjes herkent. Dus als je sommige foutjes herkent, deel dit dan in de reacties. De eerste is je in plaats van jij of jou. Waarschijnlijk heb je geleerd dat zowel jij en je goed zijn als je iets zegt over het subject van de zin. En jou en je allebei goed zijn voor het object van de zin. Bijvoorbeeld, wat doe jij en wat doe je? Dat is allebei goed voor het subject. En hoe gaat het met jou of hoe gaat het met je? Dat is allebei goed voor het object. Dus het is heel logisch dat als iemand aan jou vraagt, wat doe je? Dat je dan een antwoord geeft met wat je aan het doen bent. En dat je dan vraagt, en je? Of dat iemand vraagt, hoe gaat het met je? En je zegt, het gaat goed. En met je? Nou, super logisch, maar dit klinkt niet goed. Je kan niet zeggen en je of en met je. Maar waarom dan niet? Je zei dat jij en je en jou en je allebei goed zijn altijd. Ja, dat klopt. Je is een zwakke vorm van jij en jou. Je hoort ook jij, je, jou, je. Je hoort een beetje een verschil in de sterkte. En als je een zin hebt met een werkwoord erin, dan kun je dus je gebruiken. Maar als er geen werkwoord in de zin staat, dan klinkt dit raar. Dus in dit soort zinnen moet je jij of jou gebruiken. Dus bijvoorbeeld, wat ben je aan het doen? Nou, ik ben een video aan het maken. En jij? Of, hey, hoe gaat het met je? Ja, het gaat goed. En met jou? Hoe heet jij? Ik heet Maria. En jij? Wat heeft Amber jou gegeven? Amber heeft mij een cadeaubon gegeven. En jou? Dus in alle zinnen waar geen werkwoord in staat, vaak dus een vraag die je terugstelt aan iemand. Daarin gebruik je alleen de sterke vormen jij voor het subject en jou voor het object. Nummer 2 is Nederland versus Nederlands. Ik hoor heel vaak dat studenten zeggen, ik woon in Nederlands of in de Nederlands. Dus zij gebruiken Nederlands om te refereren naar het land. The Netherlands. Hier hoor je al, het is een letterlijke vertaling vaak van The Netherlands. Maar Nederlands, dat is de taal. Dus ik spreek Nederlands. Of iets over de nationaliteit, bijvoorbeeld stroopwafels zijn heel Nederlands. Maar het land is Nederland. Dus ik woon in Nederland. Nummer 3 zijn veel voorkomende foutjes met preposities, met voorzetsels. En preposities zijn in elke taal die je leert altijd heel lastig. Dus het is logisch dat als je begint met een taal te leren, dat je vaak probeert de preposities 1 op 1 te vertalen. Een van de eerste zinnen die jullie waarschijnlijk hebben geleerd in het Nederlands zijn in het Engels I am from, where are you from? En dan kun je dit letterlijk vertalen naar
Ik kom van. En waar kom jij van? Of waar kom jij uit? En een ander veelkomende fout is bijvoorbeeld waar ga jij? Of waar ga jij naar? En dit is een letterlijke vertaling van where are you going? Or where are you going to? Maar wat zijn nu de juiste preposities in deze 3 zinnen? Ik kom uit Nederland. En waar kom jij vandaan? En waar ga jij naartoe? Dus de woordjes vandaan en naartoe, die zijn in het begin een beetje raar. Dit zijn 2 woordjes die dus soms worden gebruikt in plaats van uit. Dus vandaan is soms in plaats van uit. En naartoe is soms in plaats van naar. Ik heb onlangs de mini-cursus over preposities afgerond. En daarin behandel ik 20 veel voorkomende preposities. En ook wanneer je vandaan en naartoe gebruikt. Dus als je daar nog meer over wilt leren, dan kun je je aanmelden voor deze gratis cursus. De link naar deze cursus kun je vinden in de beschrijving. Dan huis versus thuis. Als je antwoord wilt geven op de vraag waar ga jij naartoe? En het is jouw huis. Ja? Dan hoor ik studenten vaak zeggen ik ga naar thuis. Of ik ga thuis. Het verschil tussen het woord huis en thuis is dat huis meer refereert aan het gebouw, so the house. En thuis refereert more aan home or being at home. En daarnaast kun je het woord thuis nooit gebruiken met een prepositie. Dus je kan niet zeggen ik ga naar thuis, want hier staat de prepositie naar in. Maar je kunt dus ook niet zeggen ik ga thuis. Dus als je wilt zeggen I'm going home, dan is het ik ga naar huis. Want we hebben hier de prepositie naar. En als je wilt zeggen I am at home, dan is het ik ben thuis. En niet ik ben in thuis. Want je kan niet de prepositie in voor thuis zetten. En als je wilt zeggen I'm coming home late, dan kun je zeggen ik kom laat thuis of ik kom laat naar huis. Nummer 5. Het is klaar. Dit zinnetje wordt vaak gebruikt om te zeggen it's clear. Dus ze begrijpen het. It's clear. Maar klaar betekent finished. Dus bijvoorbeeld de les is klaar. The class is finished. Of mijn huiswerk is klaar. My homework is finished. En als je wilt zeggen dat je iets begrijpt, so something is clear, dan zeg je het is duidelijk. Het is duidelijk. Dan geld maken. Hey, hoeveel geld maak jij? Ik maak 2000 euro per maand. Wow, als ik geld kon maken, zou ik echt meer dan 2000 euro per maand maken. Want geld maken is geld drukken. Het is letterlijk geld maken. Wij zeggen dus niet geld maken, to make money, maar geld verdienen. Dus hoeveel geld verdien jij? Ik verdien 2000 euro per maand. So, it's like earn. How much do you earn? I earn 2000 a month. En de laatste. Ik ben heet. Ik ben heet. Dit is vaak een letterlijke vertaling voor I'm hot. I'm feeling hot. Maar ik ben heet betekent I'm horny. Dus hoe zeg je dan I'm feeling hot? Dan zeg je ook niet ik voel me heet. Nee, nog steeds sort of I'm horny. Maar ik heb het heet. Ik heb het heet. I'm hot. I'm feeling hot. Je gebruikt in deze zin dus het woordje het. Ik heb het heet. Andere zinnen die vaak verkeerd worden gebruikt. Ik begrijp. For I understand. Ik denk zo, ik denk niet. So I think so, I think not. In dit soort zinnen gebruiken we ook het. Dus ik begrijp het. En ik denk het. Bij ik heb het heet weet ik niet precies waarom we hier het gebruiken. Maar bij ik begrijp het en ik denk
het, dan verwijst het naar wat je dan precies begrijpt of wat je dan precies weet. Dus je moet het in deze zinnen echt gebruiken. Ik begrijp het, ik denk het en ook ik weet het, ik hoop het of ik denk het niet, ik begrijp het niet, ik hoop het niet, ik weet het niet. En over dit onderwerp, over het woordje het, heb ik ook recentelijk een video geüpload. Dus dat is deze video. Nou, dat was het. En herkende je nou bepaalde foutjes die misschien jij soms maakt of die je anderen hoort maken? Ik ben heel benieuwd, dus zet het in de reacties. En als je deze video leuk vond, geef het dan een like alsjeblieft. Dat helpt om mijn kanaal nog meer te laten groeien. En als je nog niet geabonneerd bent op mijn kanaal, doe dat dan nu. Ik wens jullie verder nog een heel fantastische, mooie, geweldige dag. En tot in de volgende video. Doei!